Zet hem op, hè. Het is mij altijd die denkt dat plak de ster Kom branden on. in een skiefline kwam stoot niet apart. In nooit dat echt contact, ze kreeg er geen intens. Die jij doet de liefde kan, wat ik een heel mens. Alles wat ik dacht, alles wat ik zil, neem mij wat het wil, laat mijn leven stil. Als du mij verliest, dan Omroep Friesland. Noorderwien. Mooi Willem de Vries. Alle dagen nee. Omroep Friesland. Het is wijze een keer 4 minuten door jou. Het waren mij wel een hele aparte uitsturing, joh. Het Siep on tour, terug de provincie. En die zit hier nou naast me met een prachtig rede brandweerauto. Want ik sta dit keer net in de studio, maar in het koude boet. Maar dat hiek er wel even vroeger. Siep, allereerst leuk dat je er bent. Ja, dat vind ik echt. Ik had de meest onstuimige dij van het hier uitzocht om een cd te presenteren. Heilig vuur. We lezen hier het heel Friesland het vuur onderschenen. Ja, want je begint de provincie terug in een prachtige brandweerauto. Dat ding is aardig hoor. Je hebt een 50 of zo wat in? Komt de 62. Hij is krek wat ouder dan ik ben. Ja. En het is de oude brandweerhouder van Marsum. En via ben ik op het adres gekomen. En ja, het mooie is dat alles het nog doet. De sirene en de zwaailucht doet. En dan hebben ze krijgen alleen één probleem gehad. Ik heb vergeten om het zwaailucht uit te zetten. Dus ja, gewoon hadden terug het politie. En die zei, ja, we moeten hem in beslag nemen. Ah nee! Maar toen kreeg ik een Porsche in en die ging afvallen. En het best daar achterover blijven. Dat is redding. Fantastisch. Had alles krijgen met die nieuwe cd. De dubbel cd van de Wikkerbus trouwens in Noorderwien. De Heilig Vuur. Ja. Dubbel cd, zag ik hem al nemen. Maar 2 keer dezelfde plaat. Maar dan 1 keer in het Fries en in het Nederlands. Ik zal eerst maar zeggen, ik zal eerst even de... Oh, dat is een flesje champagne hier. Champagne mij, want... Ja! Hey! Omroep is het de belangrijkste van alle hier. Dus ik ga speciaal van Omroep een exemplaar mijn naam. Dit betiert onder drank, Sip. Ja, nou, dit is een treadle. Die heeft nijbels en tussendoor een autootje. Ja. Dit is voor de Omroep. Dankjewel. Voor de Omroep. Wij proosten erop. Ik pak aan de cd om, want ik ga een glas champagne hier. We nemen een slokje, Sip. Feliciteer met een prachtig album trouwens. Die mooie nummers op. De Gist de provincie terug een bekende Friesen zullen aan in ontvangst hebben. De best wel bij Ed Nijpels West. Ja, daar ben ik best. Want Ed Nijpels die had ooit, die is een Jongenier commissaris voor de koningin. En in de Jongenier hebben we hem heel vaak zien gaan. Ik ga zelfs een keer 3 weken bij hem in huis wennen. We hebben een cd opgenomen. De cd met andere ogen, met de kast toen nog. En later Summertime hebben we die. Of dat we eigenlijk, ja, de Summertime hebben we bij hem ook opgenomen. En ja, altijd nauw bij betrokken geweest bij onze muzikale carrière. En dat was een groot succes toen in die tijd. We horen de spanning er nog even in. Best aan zijn stalonkomst. Ja. Want uw verslagjouwer Femke die geeft mij in de brandweerauto. Dat wordt een heel heen. Ik weet die fantastische idee, Siep. Hartstikke leuk. Hij komt net zo hard. Ik denk dat de fietsers erin hebben, ja? En dat met deze wien. Jongens, de presentatie trouwens in Romein. En dan is het officieel vreedleider in de winkels, hè? 14e jaar, strijdleider officieel in de winkels. En in de eerste week alleen nog in Friesland te keer. Dus ja, we krijgen heel veel toeristen hier deze week. Okay. Prachtig. Leuk dat je hier welkom is. Siep, stap in de auto. Doei jongen. Goeie reis. Beste, tot later. Ja, en we willen natuurlijk die sirene aan. Ik nog even jaren. Ja, die cd jongens. Ja, dankjewel. Hey Femke, de gisteren is mij. De gisteren in de auto of mag er achterom op een fiets? Nou, ik zou heel graag in de auto mij willen, maar wat Siep al zei, dat ding dat dit zo traag. Hij zei, als het een beetje mij zit, helpt er de 80. Ja, en ik wil... ik wil